Beste kijkers, nou we hebben vandaag iets leuks gedaan joh. Ik ben door Zeeuws-Vlaanderen gaan crossen met mijn fietsje. Het moeilijkste gebied van heel Zeeland. En ik ben hier tijdens Hemelvaart op een heel mooi festival. En er zijn twee heren aangeschoven hier in de studio bij Mia. Gastvrije vrouwen. En ja, die gaan zich nou aan jullie voorstellen. Met wie heb ik het genoegen? Voordat je begint, hoedje af voor jullie, brilletje af. Want ik heb wel respect voor jullie. Joh. Vertel. Dankjewel Jan. Nou, ik ben Wouter Noelder, voorzitter van het Oldtimers Festival en mede-organisator van deze 37e editie. En naast jou? Ja, ik ben Marvin de Rijken, toekomstig voorzitter van het Oldtimer Festival Axel. Proficiat Wouter, hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Vertel. Om hem te strikken bedoel je? Ja, natuurlijk. Ik heb hem ooit gevraagd als vrijwilliger bij het festival, misschien 15 jaar geleden schat ik in Marvin. Nee, of misschien... Het is vanaf mijn 14e al en ik ben nu 40, dus stel maar uit. 26 jaar geleden. Nou, de tijd vliegt inderdaad. Zeg, heb je het zilveren jubileum gevierd? Of, dat gaan we volgend jaar waarschijnlijk doen. Ja. Vertel. Nou, Marvin is dus inderdaad begonnen als vrijwilliger, daarna in het bestuur gekomen. Heeft nu een korte pauze genomen omdat hij een hoger opgeleide studie moest afmaken. En ik heb hem bereid gevonden om vanaf volgend jaar de voorzittershamer over te nemen. En daar ben ik heel blij mee. Ja, Wouter, nou moet ik even iets zeggen. Ja. Leukste opmerking bij al die interviews die ik gedaan heb. Welke opleiding heb je gevolgd? Ik heb de Universiteit van het Leven gedaan. Dat vind ik zo mooi. Ja, Want eigenlijk waar je studeert maakt niet zoveel uit, hè? Dat klopt. Als je maar kunt organiseren. En Ja. dat kan jij, hè? Ja, op natuurlijk ervaring inderdaad. En ik organiseer graag en ik heb het al veel gedaan, maar ik doe het niet alleen. Het is altijd met een team en dat maakt het juist zo bijzonder. Ja. Als ik zie hoe de rest van het bestuur vandaag weer al heel actief bezig is en allemaal dingen voorschuift en herstelt, die dingen die nodig zijn, foutjes repareert om het zo even te noemen. En alvast notities maakt hoe we het volgend jaar nog beter kunnen doen. Ja. Ik vind het wel dat jij die bestuursleden moet noemen voor de camera. Dat zal ik met alle plezier doen inderdaad. We hebben, de dames gaan eerst, we hebben Marjolein van der Vijver. We hebben Gianni Agosti. We hebben Joël Mulder. We hebben Johnny van Rossum. En we hebben Onno Snowdijk. En nu? En Marvin de Rijken komt erbij. Ja. Zeg, en wat zijn jouw capaciteiten, behalve dat je een HBO-studie bedrijfskunde gedaan hebt? Mijn capaciteiten, ik vind organiseren gewoon hartstikke leuk. Je doet met een team, zeg je iets op de kaart. Het Oldtimer Festival in Axel is gewoon ook bekend. Vele verschillende activiteiten binnen het festival. Het gaat niet alleen om oldtimers. Het is gewoon een heel breed gamma wat we kunnen aanbieden. En het is gewoon leuk om met meerdere mensen iets te kunnen organiseren. En ik denk dat mijn capaciteit echt wel bij het organiseren en de mensen bij elkaar brengen, dat daar mijn capaciteiten wel liggen. Ja. Zo. Ja. Wout, hoeveel personen denk je dat er ongeveer zijn? Nou, ik schat het altijd zo'n beetje tussen de 10.000 en de 12.000 euro. Euro's moet je mij horen. Ik ben toch een klein beetje ondernemer ook, hè? Dus ik denk altijd in euro's. Hè? Ja. Maar 10.000 tot 12.000 mensen zijn er meestal wel. En vandaag met dit weer had het ongetwijfeld weer zo zijn. Ja, want het is geen strandweer. Het is geen strandweer inderdaad. Het is ideaal weer om op het terrasje te zitten. Het is weer om te genieten van alle mooie auto's. Maar het is ook weer om op de markt te lopen. Ja, even kort, ik weet niet hoe wij dat verdelen. Welke activiteiten zijn er vandaag? Want aan de andere kant van de wereld, in Nieuw-Zeeland, wordt er ook nog eens gekeken. Hè? Dus Dat welke meen je. activiteiten zijn er? Oh, nou, dat mag maar eens even vertellen. We hebben een concours d'elegance deze middag, waar een aantal auto's over een oprijpodium komen te rijden. Er wordt iets verteld over de auto's. We hebben een kramermarkt, voor de dames eigenlijk. We hebben een kinderplein waar activiteiten voor de kinderen worden georganiseerd. Foodkramen staan er voor de inwendige mensen te voorzien. Ja, en we hebben hierachter vanmiddag nog een podium waar een goede band komt optreden. Ja, morgen is er ook nog iets begrepen? Ja, morgen is het inderdaad junioren driedaagse. Die zullen vanuit Axel starten. Daarvoor is ook een tent ingericht. En ja, daar hebben we ook de combinatie mee opgezocht. Oké. Ja. Zeg, en de laatste vraag dan, wanneer is de bestuurswisseling en hoe gaat dat gebeuren? Officieel tintje erbij? Nou, we hebben volgende week de evaluatievergadering en we hebben meestal wel de gewoonte om nog een keer in het najaar nog een keer samen te komen. En dan denk ik dat we in een bescheiden klein kringetje het stokje overdragen, zeg maar. Oké, Dan gaan we dat doen. alle bezoekers, een groot applaus voor jullie. Dankjewel. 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 Want probeer maar eens vrijwilligers bij elkaar te krijgen. Dat is inderdaad een probleem, maar we hebben er gelukkig geen last van. We hebben eigenlijk zelfs nog ruim voldoende vrijwilligers die willen helpen. Ja. Ja.
Want het gaat natuurlijk om de follow-up, hè, hij stopt, Ja. hè. Ja, Een ja. klein geintje, wat ga je nou doen? Achteroverleunen? Nou, dat past niet in mijn aard eerlijk gezegd, achteroverleunen, maar iets rustiger kan ook wel. Ik kom volgend jaar graag als deelnemer. Goed, nou beste kijkers, dit was Ota, Axel, geweldig, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.